Imagine sa Ileno Hospital yan. Dito kasi sa iti may bayad ay turong taliban yan. Wat zal je laatste woorden wees? Wat als ik uitvind, dat is je laatste days wat ik nou moet spend. Wat als ik uitvind, dat is je laatste song wat ik nou oprep. Was ze happy met ons laatste conversation? Was ze happy met ons laatste occasion? Wil zij nog iets in voor ons final separation? Alles gaat failliet, maar zo spend ik mijn laatste Ik jammer van alles. Als jullie die zongen met jullie niet weet, ik zie hier niet. Ik weet niet meer hoeveel tijd dit ik nog oor om te leven niet. Ik is die bad lucky, maar iemand moet kijken naar mijn family. Ik is jammer mijn mochi, jammer mijn family, ik kan niet daar weer zien. Hoe leven zij met die gedachte dat zij weet dat zij niet meer moeder zal daar weer zien. Hoe leven zij met die gedachte dat zij niet eens weet of je mensen ook kan je zien. Ik is niet blij voor memories, ik is niet blij voor hippie things. Mijn mami, ik weet zij is happy niet. Mijn mami, ik weet zij is happy niet. En als ik vandaag voor je ziel gemaakt het, moet je weten dat ik jammer is. Vergeet van gisteren, wees niet blij dat je leven vandaag. En het kan ook misschien niet je laatste wees. Jouw future plans wordt interrupt door voorspellings van dokters. Mijn rug op mensen gedraaid, zo nou is ik jammer apostel. Ik jammer mijn vader, alsjeblieft hemelse vader. Vergeef me voor alles wat ik gedoen heb. Ik was niet perfect, ik was niet mezelf. Maar dat is die mezelf, en ik was een broer wat altijd net dingen wil voos. En kijk was ik nou, nou leef ik binnen een Wat als ik uitvind, dat is je laatste days wat ik nou moet spend. Wat als ik uitvind, dat is je laatste song wat ik nou oprep. Was ze happy met ons laatste conversation? Was ze happy met ons laatste occasion? Wil zij nog iets in voor ons final separation? Alles gaat failliet, maar zo spend ik mijn laatste days. Wat als ik uitvind, dat is je laatste days wat ik nou moet spend. Wat als ik uitvind, dat is je laatste song wat ik nou oprep.